Bart Smeets uit Sittard is 27 jaar. Hij is helemaal gek van de vastelavond en luistert 365 dagen per jaar naar vastelavondsmuziek. Dat noem ik nog eens een echte vastelavondsvierder. Ja, ik loop elk jaar de grote optocht al 17 jaar samen met de man. En ik ga ook elk jaar naar het Ruitenkoek van Sittard en naar de Knon van Balkon. Tja, u huurt het. Vastelavond, daar heeft Bart wel oren op. Het leukste vind ik het schminken en de spaas. Vastelavondsfeerder van het jaar werden is niet zijn enige droom. Ja, Bart heeft een hele grote droom. En dat is toch echt een keer prins worden. Bart is eigenlijk het ganse jaar bezig met carnaval. Zijn verjaardag spreekt er zich carnavalspullen, een carnavalsjas of wat dan ook. En dat is in mei. En daarom moet Bart vastelavondsvierder van het jaar worden. Hij heeft de prijs van de schoonste carnavalsnor al gewonnen. Maar dit is nog veel spannender. Door mijn gans lief stroomt het vastelavondsbloed. Ik wil me met deze tijd dan nog hartstikke goed. Voor de vastelavond wil ik alles geven. Dan blijf ik gewoon de rest van mijn leven. Chapeau Bart!